Onderhandelen betekent geven en nemen, maar wij zijn wel een beetje klaar met het geven. Het is al van de derde keer dat er staakt wordt in de Grut Metaal in Friesland. Begin september kwamen er 650 stakers naar Heerenveen. Je hoort binnen dat er met een dikke 300 wat minder. Dat had te krijgen met het akkoord dat aan het sletten is in de lietsmetaalsector. Dat akkoord geldt voor de lietsmetaal, metaal en techniek heet dat jaar. Daar geldt dat voor en dat geldt net voor de grutmetaal. En dus wordt er weer staakt. De werknemers eerst keer 3% loonsverhoging, wilst werkjouwers maar rond 1% gaan willen. Jonken dat willen ze dat haar CAO moderner wordt, met meer perspectief van jongeren. De werkjouwersorganisatie in de grutmetaal FME, die had een soort Russische starriet. Die had in het vorige jaar een eindbod uitgebracht met minder leen dan in de vorige CAO en het gaat inmiddels beter. En met een mooi soort verslechteringen. Het FNV is leuk dat het in de grutmetaal nog net aan akkoord kwam is. En ze kunnen hier dan ook huddere acties aan. Misschien moeten we onverwassen staken, misschien moeten we kwarter staken, misschien langer, daar gaan we toe aan.